Deborah van de Koningin Wilhelmina School uit Ljouwert. Ja. Maar ze luisteren, Deborah. Als wij nou een droomreis maatje zoeken, een droomreis, waar zou je dan heen willen? Wat lijkt het hier nou machtig mooi? Naar Australië. Australië? En waarom nou naar Australië? Nou, daar vind ik het lekker warm en is het strand ook best wel mooi. Wat is daar best wel mooi? Het strand. Het strand. Ja, wist u dat zeker dat het strand daar zo mooi is? Nou, er zwemmen wel witte haaien. Ja. Heb ik gehoord. Ja. Dat lijkt me wel eng. Witte haaien. En ze mogen die niet doden, want het zijn beschermde diersoorten. Ja, dat is weer. Maar bist u wel eens in Australië West? Nog nooit. Nog nooit. Dus als wij nou de auto starten zoeken Walibi's. en wij zoeken naar Australië vliegen, dan zou ze dat wel leuk vinden. Ja. Ja, dat wil ik wel heel. En wat vind je nog meer mooi in Australië? Dat weet ik niet echt. Ja, maar er ben ik kangoeroes. Er zijn een hele prot in Australië. Had je wel eens in het echt zien, een kangoeroe? Nou, nee. Nee. Maar wel in de dierentuin. Ja, die zijn zeker in de dierentuin, absoluut. Maar, en had je nog meer landen waarvan zei van, oh, dat dream ik van om daarheen te gaan? Of dat is de familie ergens heeft in het buitenland, waarvan zei, oh, dat weer een dream om daarheen te gaan? Nee. Australië lijkt echt aan de benedenkant hè, van de eerkant. 24 minuten vliegen. Ja, ja, precies. Maar als je Australië is wel heel veel voort, hè? Ja. Dat zal niet lukken met de auto. Nee, dat is wel misschien wel een hele dag vliegen met het vliegtuig. Zoals dat wel ontladen? In het vliegtuig naar Australië? Dat durf ik denk ik niet. Nee? Ik ben nog nooit in een vliegtuig Nee, geweest. ik net. Dat is alles in het buitenland. Ik moet altijd in het binnenland op vakantie. Oh, Want ik heb geen paspoort. oké. Maar best wel eens in het buitenland geweest? Ja, toen ik 2 was, toen ging ik naar Frankrijk. Oké. Frankrijk. Dat is de laatste keer dat ik in het buitenland was. Dus daar wist net volle meer van. Nee. Want als er 2 hier was, maar kist dan ik met je Frans? Nee. Oké. Hey. Bedankt hè. Ja. U rustig aan? Ja. Oké.